Kijk, dit het is... idee is, dit is niet goed. Nee. No shit. I'm gonna keep on running. I'm gonna fight till I get to the top. With every step I know that I'm not gonna stop. Hey, running. And I'm not gonna stop. Yo gasten van mijn kanaal, welkom terug bij deze gloednieuwe video. We zijn nu gewoon eerder terug op de dinsdag. Wauw. Ja, het is vandaag maandag, maar hij komt online. Dinsdag. Dinsdag. Want we gaan nu één keer in de week uploaden. Ja, dat gaan we proberen. Ja. Want ja, werk. Je bent de helft van de tijd bij je moeder, de helft tijd bij mij. Dus school, werk, opnemen. En ook nog af en toe editen. Jumpen, editen. Sport. Hou me op, schijn maar uit. Maar. We gaan ons best doen. Ja, we gaan ons best doen. Hey, ja. Allebei een fris kapsel. Oei. Ja, fris chapsel. Van mij iets frisser dan dat van jou. Dat van mij ziet eruit. Ja, dat van mij niet. Maar ik heb er niet zoveel haar mee om mee te knippen. Nee. Maar dat van mij is echt wel frisser. Ja. Maar. Maar goed, wat zijn we nou te doen hier? Waarom zijn we hier? Waarom kunnen we niet gewoon op de donderdag blijven uploaden? Waarom zijn we hier op de dinsdag aanwezig op YouTube? We zijn hier voor jullie. Ja. Want... Jullie willen meer video's? Nou, dan krijgen jullie meer video's. Meer of minder. Oh nee, meer. maar wat gaan we doen? Wij gaan dit weekend dus. Naar snowboard of zo. Ja. Want jij kan goed ik snowboarden. Ik kan goed snowboarden. Maar jij bent een fanatieke wintersporter met je ja. moeder. Mm-hmm. Dus nu gaan we een keertje snowboarden. Ja. Maar dat willen we natuurlijk ook een keertje leuk filmen. Tijmen en Irene gaan ook mee. Die hebben ook nog nooit geskiet. Nee. En we willen dan niet met die hele grote camera op dat ding. Nee, dat dus beetje... dat is allemaal. En we hebben altijd telefoon bij ons. Dus dat is een goed alternatief. Maar dan is het beeld niet zo steady. Nee, precies. Waar kom je dan op uit? De Osmo Mobile 2. Dit is het. Wat kan je ermee? Ja, je zet je telefoon erin en dan maak je hele steady opnames volgens YouTube en dergelijke. Maar wij zijn echt enorm... Echt wij snappen hier geen ene zak van, er valt al gelijk iets uit. Gebruiksaanwijzing. Nou, wij zijn mannen, die lezen dat niet. Nee. Oh. Doos. Nice. Oh, kijk. Dit is hem. Wee. En kabeltje. Om hem op te laden. Als hij helemaal opgeladen is, doet hij 15 uur. Waarom moet je hem opladen? Dus nou, dat leg ik zo uit. En je kan zelfs je eigen telefoon ook opladen. Oh! Het is gewoon een powerbank. Tripled, alles. Tripled, alles in één. Maar het belangrijkste is dus, wat ze altijd zeggen, want er zit dus een accu in. En daardoor kan die dus je telefoon steady houden. Zo? Kijk, ze zeggen dat die iPhone 8 Plus zou er ook in moeten kunnen met hoesje. Maar, Ik weet niet hoe. Kijk, je kan dit natuurlijk uit elkaar halen. Ja, maar dan moet het wel lukken. Het past er wel in, maar... Ja, zoals je ziet, wij zijn. Boos. Nou ja. Ik doe het liever zonder hoesje. Dus, wat ga je doen? Zorg dat hij kan balanceren. Dus balanceren. Ja. Oké. Okay. Zorg dat hij goed hier klem is en goed en daaronder, dat daaronder ook ja. erin zit. Ja. Hop. Kijk, dit het is... idee is: dit is niet goed. Nee. No shit. Hij moet dus zo en zo. Komen. Maar hoe krijg je dat voor elkaar? Je moet dit doen, zo. En dan kan je, zit hier een draaiknop, die kan je losdraaien. Zo. Ja. En dan trek je hem een beetje, kijk, dan kan je hem uittrekken. Oh, en hoe ver je hem uittrekt, hoe meer, kijk, balans. Hoe meer die in balans komt. Oeh, bijna. En het is echt van belang dat je hem zo goed mogelijk in balans krijgt, want dan gaat de accu gewoon langer mee. Want anders moet hij zelf ook tegenwerken. Precies, en zo. Precies. Wat denk je? Ja, gaat wel. Hij staat toch wel redelijk in balans, zo. Nou, als je denkt dat je hem... Dat hij oké is, dan draai je hem vast. Nou, vind ik niet slecht. Maar nou moet ik deze nog. Er zit hier een knop. Nee, ja, er zit daar een knop. Maar daar doe je niks mee. Oh. Dat is voordat je hem kan omdraaien. Dat je je telefoon kan omdraaien. Om hem zo te krijgen. Nee. Dit is het gewicht wat je moet gaan verplaatsen. Hij moet zo komen. Het gewicht een beetje verplaatsen. Oh, serieus? Kijk. Werkt dit? Kijk. Hij is nog niet helemaal. Nog een beetje het gewicht verplaatsen. Nou, op zich... Ik ben er niet toch ontevreden over. Er zit ook een app op. De DJI Go app. Ga aan. Oeh. Kijk. Kijk, dan gaat hij opeens steady. Kijk. Holy moly. Steady zeg. En het grappige is, als jij nu daar gaat staan. Kijk. Inktvlek. Ik ben lomp geweest. Nou, kijk, nu ben jij. Ik doe helemaal niks. En loop eens nou naar links. Kijk dit. Check dit. Zie je? Hij volgt jou dus helemaal. Is dat niet cool? Oh shit. Hij zorgt gewoon dat jij heel de tijd in het midden blijft. Oh shit. Hallo. Is dat niet cool?
Dat is best vet. Ja, dus het idee is natuurlijk, als je dadelijk gaat skiën of met jumpen of gaat je rennen en ik ren erachteraan als een gek. Is dat het idee, zeg maar? Ik vind het wel geweldig. Ja, het is een best wel grappig ding. Nee, het is niet zwaar. Voel hem even. Nou, dat valt wel mee. Valt wel mee. Hè? Dus ja, we moeten natuurlijk nog echt gaan testen buiten en zo. Er zit dus een knopje op. Dan kan je inzoomen. Kijk, nu kan je inzoomen. Boom. En dan zit hier, kan je ook nog een beetje, dat kan je gewoon met je joystickje zit erop. En dan kan je gewoon nog een beetje zelf. What? Maar dat is echt een heel cool ding. Ja, toch? En het duurt wel een tijdje voordat hij opgeladen is. Drie lampjes is hij helemaal opgeladen. Hij zit op 62%. Waar zie je dat? 67%. Oh ja. Dus en je ziet hier onderin hoeveel ruimte je nog hebt. Dat is ook altijd prettig. Dat je weet van hoe of wat. Maar goed, we kunnen natuurlijk nog veel meer. Maar dit was gewoon maar eventjes een kleine update. Kijk, dan is die uit. En op zich is hij nog redelijk in evenwicht. Oh man. Dit ding is echt een geniale aankoop. Geniale aankoop, hopelijk. We gaan ons best doen om daar een leuk filmpje van te maken in Snow World. Ja, ik film wel. Jij filmt wel. Leuk speelgoed. Ja, het is altijd heel leuk speelgoed. En je kan aan de onderkant kan je nog accessoires vastmaken van alles. Gewoon zo'n standaard tripod. Het was gewoon even een klein video. Het was gewoon een klein video. Even testen of jullie het wel leuk vinden als we meer posten. Meer gaan uploaden. Ja, maar het was een leuk ding toch? Ja. Oké. Okay. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je deze video nou leuk? Druk dan op dat blauw duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op ons kanaal, want wij gaan meer posten. En als je dan echt niks wil missen, moet je op dat belletje drukken. En dan krijg je een notificatie als wij uploaden. Tot volgende week dan, hè. Doei.